Goedemorgen. Goedemorgen. Wat ziet gij goed gehumeurd? Wel hè? Ja, iedereen stond te zwaaien. Ja. Ja, ze zijn nog al gezien, want ze komen net terug van boodschappen doen. Dus we hebben een hele enthousiaste pup. Ja, hij is nog ongeveer jurk, hè? Is dat een pup? Ja, dat is nog een pupje hoor. Hij is, volgende week wordt je een jaar. Oké. Niks aan de hand. En wie het hè? Sovo. Salvo? Ja, daar zit een heel verhaal achter. Ja. Vertel. En het leuke is, het verhaal heeft te maken met een mistake dat jullie heen het dorp al eens eerder hebben geïnterviewd. Ja, met twee wichten erbij. Met twee Finse wichten erbij. Oh ja, Ja. dat is dus 2 struitjes verderop. Dat is onze opa. onze opa. Ja, met ons neefje en nichtje. Met ons neefje en nichtje Uit uit Finland. Finland. Dat is... Oh, Ja, de dat is wel een verkiezing... aantal jaar geleden. Dat zul je misschien al... Zal dat nog voor corona zijn geweest? Ja, ver Ja? voor Ja, corona. ver voor corona. Ik denk dat misschien al 10 jaar geleden is. Het grappige is Kom eens dat kijken. altijd, als we door Altweerterij rijden, dan denk ik aan... Ja, Ja, we reden net hier op de hoek, ook langs dat punt waar we de jong, die was net met zijn examens bezig geloof ik. ja, Roy. Ja, dat is Ja. een vriend Ja. van... Met zijn rijbewijs. Ja, dat is een Ja, op vriendje. een hoek bij de kerk Ja. bedoel je. Ja, dat is ik zit bij hem in de vriendengroep. Ja, van de carnavalsvereniging. Ja, Nou is dat hier in het dorp al gauw zo dat men net het Ja, dat is zeggen. wel, dat is wel. Klein ja. dorp, hè, dan heb je dat al gauw. Maar dat is ook opa dus. Ja, dat is onze opa. Ja. En wat is dit dan van oog? De vader van pap. Van ons Maar pap. de, Ach, toch, de kijk is, het hij is er alleen niet meer, helaas. Nee. Echt hoor. Ja, Is, ja, dat is iets meer dan 2 jaar geleden overleden. Oh. Ja. Ja, en oma ook, helaas. al. Maar dan komen we direct bij het verhaal waarom dat de hond Salvo heet. Ja. Want zijn broer, onze oom, die woont dus in Finland. Ja. Hoe dat ons neefje en nichtje dan ook vandaan komen. En die hebben een vakantiehuis gedaan in het plaatsje Sovo. Ja. En daar hebben we opa en oma ook uitgestrooid. Oh. En op die vakantie hebben we beslist dat we een hond kregen. Of dat we een hond zouden nemen, want dat wil opa ook heel graag, maar oma was er nooit geen fan van. Ja. En toen hebben we besloten, dan nemen we hem ook naar de plaats waar we opa en oma hebben uitgestrooid. Dus Een zoveel. bijzonder verhaal. Ja. Ja. En vandaar dat het Sovo heet. En dat is altijd een verhaal wat bij mensen wel, wel binnenkomt. Ja. Dat ze zeggen, zo, dat heb je goed bedacht. Ja, wie mist dat allemaal? Interessant hè, jong. Wie mist dat allemaal? Is het een jong of een meisje? En een jong. En een jong. Ja. Een heerlijk grote jong, Ja. ja. Hij wordt je over een week, wordt je Ja. 1 jaar. Ja. Wat is dat allemaal? Wat is dat allemaal? Nou, als... Ja, zoveel... Den doet niks. Er is niks aan de hand, jong. Hij is allemaal nieuw, hè. Maar je ziet het gezin? Ja. Ja? Sst, niet doen. Dus je ziet broer en zus? Ja. Wees er de oudste van nog 2? Ja. De kleinste maar de oudste. Hoe is het nog, hè, jong? Hé, maar is het toevallig dat je nou allemaal toezit? Ja, helemaal vast. Ja, dat weet ik. Maar voor hetzelfde geld wordt je erop boet. Ja, dat is waar, dat is waar. Maar we dachten, ja, hij voorspelde niet zo goed regen. Een beetje regen vandaag. Dus we dachten, ja, laten we dan maar eens toesberen. Ja. En toen zogen we gereden net toen we terugkwamen van boodschappen doen. Ja, maar dat was zo leuk. Die cupjes, volgens mij gewoon sticht had Ja. en man. En toen stonden ze we dachten van, die zijn enthousiast. En dat enthousiasme, dat werkt dan aanstekelijk, want dan komen we weer terug. Ja. Als we dat niet hadden gedaan, dan hadden we dat bijzondere verhaal ook niet En nog kunnen optekenen. De microfoon die ligt je met een knie, hè? ja, die vind je wel leuk om achteraan te gaan. Wat voor ras is het? En de Rhodesian Ridgeback. Rhodesian. Ja, Rhodesian Ridgeback. Ja. Dus die heeft ook op zijn pakket zo'n streep lopen. En daar stond de hoor net de andere kant op. Een soort van weerborstel. Ja, eigenlijk wel, ja. Oh, hier doet de sloef al beter. Ja, de slof al beter, ja. Mensen doen niks.
En waarom, want geen woeit dus heel geren een hond, maar daar was oma toen niet zo happy mee. Ja, opa hoe je altijd wel heel graag een hond eigenlijk. Ja, na pensionering ja. moet ik een hond. Maar mijn man was daar niet zo'n heel erg grote voorstander van. Deze twee die zijn altijd wel aangestoken, de opa, voor een hond te willen. Ja, we werkten allebei redelijk vuil. En toen zijn mijn ouders gestorven. Dan is er een hoes te verkopen, dan heb je wat georven. En toen hebben wij gezegd van nou, kun je allebei fulltime blijven werken en het geld op de bank zetten. Maar je kunt er ook leuke dingen mee doen. Ja. Dus we zijn iets minder gaan werken. Oh ja. En daarmee kwam er ook tijd vrij een hond aan te kunnen schaffen. Zo, dan maar Om eens een kijken. hond aanschaffen sta je allebei fulltime werkt, dat het grootste gedeelte van de week alleen toe zit. Dat vond Daar ik... wordt nemens blij van. Nee. Ja, dat is En, interessant hè. En nu hebben we het zo kunnen regelen dat we allebei wat minder werken. Dus wat meer vrije tijd hebben. En die vrije tijd, daarvan dachten we, daar kunnen we een deel best van in de hond Goed steken. zo. Maar wat knap dat je dat doet. Nou, ik weet niet wat toch knallen is, maar... Nou, heel veel mensen die erven wat, geven het uit aan materiële zaken, maar je hebt het ook een beetje dan in vrije tijd omgezet. ja, dat zal niet In gezegd zijn. levenskwaliteit, laat ik het zo Ja. zeggen. Ja. Ja, dus ja, je leeft niet om te werken, hè. Ja, Tenminste, ja. Ik kom er toch wel duk tegen dat, en Ja. de huur zit zelf denk ik ook duk, van mensen die werken en dan als ze het pensioen halen, dan kan er nog die pensionering zomaar wat gebeuren. Ja. Ja. Want er gebeurt ook wat met zich, hè, als ze Ja, stoppen ja. met werken Ja. in die lichaam en zo, alsof Ja. er wat van de gaaf valt Ja. en dan Nou ja, steken nu er was bepaalde het dingen zo- de kop op. Mijn papa had de gelukkige omstandigheid dat hij met zijn 60ste met pensioen is gegaan. Ja, hij is op zijn 74ste overleden. En Ja. mijn mama op de 73ste. Dus ja, Ja. Dat zien geen leeftijd hier. Nee, Tegenwoordig. Ja. dat zet ik ook een beetje wel aan het denken van god, ik ben nu 55. Statistisch gezien, over 20 jaar heb ik ze al overleefd qua leeftijd. Maar de genepool met opa's en oma's is niet zo heel Goed zo, joh. denderend. Aha. Dus de kinderen denken van ja, tot 67 is het tegenwoordig al mossen werken. Maar als ze dan 8 jaar later omkiepen, dan hebben ze niet zo heel veel kwaliteit van leven meer. Ja. Ja, dan kunnen ze het beter nu wel een beetje oppakken Ja. en ervan genieten. En Ja. het, Dat doen hij we. draagt over een groot deel aan bij. Waar staat dan op een gegeven moment dan ook een dilemma voor wat voor merk gewoon we kiezen? Wat voor merk. Ja. Ja, we zijn wel een beetje van de grotere rassen, dat wel. Daar haal je al vrij snel door. Ja, toen zijn we gewoon een beetje gaan kijken wat zou wel bij ons passen. En dit is wel een hond die ook wel redelijk veel naar boete wil. Wat wel weer wel wat beweging nodig heeft. En ja, daardoor gaan wij ook wel lekker naar boete toe. Hè. En Ook een belangrijk. eigenwijze hond. En hè. eigenwijs. Hij is wel echt eigenwijs. Zij Ja. past Ik wel wil binnen zo- de familie. Pas wel in de familie, ja. Eigen wies is ook wies. Ja, dat is waar. Dat is waar. Dat hebben we altijd met gekregen. Maar ja, eigen wies, als ze al zo'n weerborstel heeft, ja, dat is al weers, hè? Ja, Dat, ja. dat weers zit er ook zichtbaar in. Ja, zeker. En wie merkt ze dat hij eigen wies is? Nou ja. Dat hij niet luistert? Dat toen ik aankijk, dan denk je, althans, dat is de invulling Ja, ervan, dat dat is- je denkt van dikke vinger, stommel ik maar op, ik kom toch wat ik zelf wil. Ja. En wat krijgt ze ervoor terug? Heel aanhankelijk. Ja? Ja, Ja. echt. Maar dat zit je gewoon een beetje in het ras. Ze zijn eigenwijs, maar ze zijn ook heel aanhankelijk. Dus het liefst ligt je bij ons op de bank, maar dat mogen niet. Dus dan zitten we... Dan is het heel bang bezat, hè, dat Oké. klopt. Dus af en toe zitten we er dan neer als dat in zijn mang ligt. En dan vind je het En wel lekker als we Ik hem een ben beetje altijd koelen. blij is als hij toescoort. Ja, hè? Ja. Of als de mensen van de televisie langskomen. Ja, Dan kijk. is ze ook heel blij. Ja, die stond net al met zijn Ja, maar dat lukt er dan allemaal toe. Ja. Dus eigen wies hondje en wie zit dat binnen het gezin met eigen wiesheid? Ja. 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 We hebben het van geen vreemde, laten we het op. Ah, precies. oké. En dat gaat ook al generaties terug, Guur. Hey, en tot slot, geen woord nog allebei toes? Ja.
Is dit dan ook zo'n dorp waar het heel lastig is om iets te vinden? Of is het gewoon Hotel Mama, wat gewoon Nou, te leuk is om te laten gaan? Ook dat. En de leeftijd misschien de ook. leeftijd ook. We zijn ik ben 22, hij Ik is ben 20. 20. We zijn nog allebei aan het studeren, dus het geld is dan misschien natuurlijk ook nog niet helemaal voor om op onszelf te gaan wonen. Maar zolang papa en mam het goed vingen, dan vingen wij het denk ik ook wel prima. En dan blijven we nog even toeschoenen. Wat studeert je? Ja, Ik niks. Op het moment? Op het moment, ik ben aan het begin van dit schooljaar gestopt met mijn studie. Oh, sabbatical. Ja, soort van ja. Uh-huh. En dan kon ik na de zomervakantie begin ik met docent aardrijkskunde. Net als de ene jong die deed vorig jaar na de examens het interviewtje in de turf. En dich? ik ben nu aan het afstuderen als biometrie heet je opleiding. Maar hoe ik op afstudeer is de hartfunctie, dus alle onderzoeken die met het hart te maken hebben, die moet ik straks gaan doen als ik klaar ben met school.